professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, dan maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Professor Snoert zal meedoen aan een uitvienwedstrijd. En wil nou een ding maken om mij te rieden en te vliegen. Maar hoe komen wij aan het spul om soks te bouwen? De containers. Kom maar, vetje. Als die Jiske wij nou nog maar net west had. Together vliegen ze maar de oude bakfiets van de professor oer de dik. Vetje in de bak en de professor trapet. Oh, gelukkig, de Jiske wijn had nog net west. De bulde rommel uit er nog. Gauw smieten ze de planken, de boetenboordmotor, het vlierkleed en het ziel van de fiets in de bakfiets. Ik krijg er warm van. Ja, nou, dan maar gauw naar huis, vetje. En dan kunnen we aan het werk. De bakfiets zit vol. En poppen op het spul zit Vetje Vieter. De professor trapet. En trapet. Oh, wat gaat dat zwier. Bij de bisteboord laden ze de rommel uit. Professor Snoert zit al binnen. Net iemand weten wat er uitvinden zal. Dat is een geheim. Ik de orenbisten van de bisteboord net. Alleen een Vetje Vieter. Want die zal hem helpen. Ik doe de deur van mijn kamer op het slot, vetje. Net één maar weten wat wij je maatje. Ik liet mijn uitvinding net stellen. Dagen en nachten werkt de professor aan zijn uitvinding. Hij komt alleen in zijn kamer uit om te eten en wat te sliepen. De orenbisten begrijpen er neert van. Ze jaren getimmer en orenloeren. Soms gebrom en soesjen. Ze schotje de holle en ze zit in elkaar. De professor heeft gek worden. De dag voordat de uitvinding inleveren worden moet, komen de professor en Vetje Vieter naar de deur uit. Ik, professor Snoert, de knapste uitvinder van Friesland, die liet je hem de nieuwste uitvinding van een broodje. Maar je kan me voorstellen, de Haley-Paley-plof. Haley-Paley-plof? Wat is dat? Haley-Paley-plof, wat is dat? Er zit een auto. Hey, fiets. Nee, geen fiets. Of is het een helikopter? Van planken gaan ze een bak maken met chillen eraan. En achter de bak zit het chill van de fiets, maar de boetenboordmotor. En boven de bak daar zit een dakje van kleurde stof, makken terug vetje. En op het dakje draaien 2 ijzeren staven die maar ijzertretjes aan de motor zitten. In de bak laat het vlierkleed. Nee, boeten mij dat ding, professor. Wij moeten even een proef draaien op het dik. Ja. Alle jaar helpen ze om de Haley-Paley-plof op het dik te krijgen. De professor stapt in. Nou zal het wezen. Hij jouwt een slinger aan de motor. Het ding roggelt een keer en slaagt dan aan. Het zit er dik hoor. Hij dacht het. Nou, nog even vliegen. Denk je ik dan? Ja. De professor loekt aan een hendel. De staven op het dak beginnen te draaien en stadig gaat de Haley-Paley-plof omheen. Ik vlieg, dat werkt. Wat een uitvinding. Het gaat even goed, maar dan beginnen de staven als een gek in een roente te draaien. Er komt al je zwarte reuk uit de motor. Pas op, professor! Maar het is al te let. De Haley-Paley-plof doekt als een raket naar onderen. En de motor spat maar een knal uit elkaar. Eerst slaan de poten van de egen. Hoe zult het komen? De professor zielt rug op een veertoon en ploft er middenin. Even later komt de roertzwart van de reek boppen en roept: Er is vast wel wat misgaan, jongens. Een oren keer beter, hè?